Dit is een bruin bont geitenlammetje. Dit moet een mooie aftekening hebben tussen het zwart en het... tussen het bruin en het wit. En het moet een hoogbenen, langgerekte geit zijn. Met een mooie kop en een lange nek. Ernaast zie je het zwart bontiertje. Die hebben dezelfde kenmerken, maar in een andere kleurslag. Ik ben er zelf mee begonnen toen mijn opa één geitje kreeg. En zo is de liefde gegroeid voor de geiten. En dan heb ik zelf een stamboekgeit gekocht. En zo is de fokkerij begonnen. En ondertussen heb ik 8 geiten en 4 bokken thuis.